Vlaardingen. Ons smaak, ons toes, we gaan sleten de vastelovend en straks komt in deze vastelovend echt de allerlaatste keer toes. Maar voordat het voorbij is, nog één keer een geweldig applaus voor onze 62 stadsjeugdprins, Sjoerd de Eerste. Dit is een adjudant en hij heeft het klaar gekregen met 11 keer op één avond in de Polonaise te trekken. Stan! En onze 23 stadsprins, Daan de Tweede. En niet alleen de Vlaarse, het is het vastelovend seizoen geweest. Met heel veel lach, maar ook met heel veel dikke troon. En het feit dat de troon ook door het leven, maar ook door deze vastelovend is gegangen, staan nu 2 adjudanten neer Daan. En geef ze geweldig voor applaus, want we houden 2 adjudanten, die zullen nog rummer. Maar dat worden de minst ervaren adjudanten. Maar dit zijn de 2 meest ervaren adjudanten ever. Chris Schäfer en Ramon Wallen. En we gaan wel een aansluitnummer. En wat is dat gewoon? Dat ook de man van Sjoerd die zien, Wendy en Ivo. En ook de ouders van Daan, Robert, Jan en Carolien. We gaan natuurlijk niet iedereen nemen, maar ik heb ze gezien. De mannen die ervoor gezorgd hebben dat deze 2 kanjers met zijn adjudanten altijd veilig van plaatsje A naar plaatsje B komen. Jan de Klein en Jean Pilon. En natuurlijk ook iedereen die ik vergeten ben. Vlaggen en Vlaarsen, we gaan nog één keer los met de vastelovenslagen 2020. 4 gaan los van Mout de Chardinier. Cincinnati.
We gaan dadelijk afsluiten, maar ik ken het niet laten. Vanmorgen is er een oud gelijn geweest dat over ieder jaar drukte de bondje optocht door de straten. En we hebben het zelfs spits gekregen om de oud-prinsen van de Marotte op Gelijnwagen in Café de Pêche de Polonaise te laten lopen. Geweldig! En ik zou zeggen, we gaan nog een shownnummertje draaien. Pak ik allemaal een arm, een welsje. Met een geweldige tekst, ook dat hebben de oud-prinsen metgezongen. Gelijn, dat wordt een wereldstad. De grootste werken van Gelijn zijn eindelijk hierheen. Ze hebben zich geflarissen en stof was opgeweken. Ze hadden goede spas in hoes, behoorlijk zien en zin. Gelijn, dat wordt een wereldstad, we hebben een begin. Gelijn, dat wordt een wereldstad, we hebben een begin. We vliegen in het stadion, we vinden goede hand. En geven de boulevard, jongen en wat. En ook in het concertgebouw, we kriegen onze zin. Gelijn, dat wordt een wereldstad, we hebben een begin. Gelijn, dat wordt een wereldstad, we hebben een begin. We stappen onze oude gooi, Gelijn, dat geven roep. En hussen weer geen rondje op, dan maar een rood besloeg. Het is in het algemeen belang, de goed en zien en zin. Gelijn, dat wordt een wereldstad, we hebben een begin. Gelijn, dat wordt een wereldstad, we hebben
Vlaamse, voordat we dadelijk met ons Limburgs volkslied de gaaskerten omleeg laten, kunnen we natuurlijk nog maar één ceremonie doen. En dat is ons twee kanjes van Prinsen het woord geven. Jij gaat nog voor de laatste speech van onze 62 stadsjeugdprins Sjoerd. Op 16 februari kwam Mine Prinsen Bruinhoed. Dat worden een achtbaan tot nu toe. En dan kan ik zeggen, geen enkel pretpark uit zo'n schone achtbaan. Wat heb ik genoten van alle schone momenten. En ik word altijd goed verzorgd door Mark, Kevin, Diana en Denise. Wat vond het mooi om te zien wie goed ik werd opgevangen in die grote rad. En daarom betrok ik altijd bij alle schone dingen. En hoe kan het had je dan? Zonder dit heb ik nooit zo'n schone vasteland kunnen hebben. Samen op de wagen en dan dreef je daar iets weg op en dan is het gewoon kippenvel. En nu komen we voorbij Daan. Wat is toen de kanje? Samen gisteren op de wagen en dus gewoon alle momenten worden chic. En de vlogs nog altijd op een van heel schoon. En ik weet zeker, toen ik werd gevraagd, lachte ik met een traan en nu huil ik met een traan. En iedereen wil ik bedanken voor de schone vastenavond. En nu wil ik afsluiten met mijn liefspreuk. Mijn fiets en trommel zit ik aan de kant. Houd de scepter van de werkstad in mijn hand. Nu ga ik Glen mijn vaste longschrippen geven. 403 fantastische dagen blijven. Glen, hallo! Zo'n goeie hebben we nog niet. Maar ook dat wel in de vastenavond. Clarisse Vlaamse, waarover het woord geven aan onze 73 stadsprins. Dan de tweede, Herianne. Ja, lieve nu, dan werd ze vanochtend wakker, hier boven in de corner. Weinig slaap gehad. En dan weet ze dat dit moment geen komen. En dan gaat ze denken, wat gewoon ik zeggen. Ik heb geen flauw idee, dus allemaal toen was ze moe, dus volg niet te veel. Maar ik begon je dag met een traan, met de begeleidingscommissie hier, brunchje samen. Nou, dat ging al fout. Toen zijn we naar de boeg gegaan, waar ik prins Eloy en prins Jordi tegenkwam. Nou, we houden het ook niet droog, helaas. Maar lief nu, ik wil u toch bedanken voor een ongelooflijk schone vastenavond. Het was een hele eer om als eigen prins weer op te mogen. En ja, ze zijn nog niet van mijn afrust, maar die komt nog terug. Nee man, stop even met kan je beginnen hoor. Ik heb al met de Ange Prinsen afgesproken dat we vanavond, ja, als gezegd gingen Ange Prinsen niet hier. We hebben op aparte locaties de afsluiting. Maar we hebben dit jaar afgesproken dat we allemaal de spangen van de vereniging zouden dragen. Dan zijn we toch een beetje samen deze vastenavond. En bij de afsluiting zijn we toch een beetje samen.
Want we hebben dit jaar echt een band gecreëerd. En voor de nieuwe prins, misschien staat er iemand in de zaal, die weet het zelf nog niet natuurlijk. Maar ik zou het graag willen vragen, en anders zie je het terug op YouTube, dat die band wordt doorgezet. Want het shortste aan vastelovend is dat we het samen vieren. En samen vieren hebben we zeker gedaan. En ik heb dat eerst met Hidde en Sid gedaan natuurlijk, en daarna met deze twee toppers. Dus ik wil graag een heel groot applaus voor deze twee. Ik kan het hierbij laten, anders begin ik te buiken met de microfoon in je heen. En dat is voor niemand fijn. Dus van Kronken tot Uitgelijn, van Lintje tot aan de Kloes, vastelovend, dat is afspraak, afstoes, Glenn bedankt, Glenn, Allah! Dat was ons stadsjeugdprins en onze stadsprins. Meneer Bekkers, bedankt. Lieve exemplarissen, we gaan afsluiten. Dat is natuurlijk met een troon. Want de prinsen, maar ook de Vlarissen en ook het raaf, we gaan de potje afzetten. Maar niet getreurd, even treuren, want realiseer u, binnen een jaar is het een nieuwe vastelovend. Maar ik verzoek de raad, het raaf, maar ook de prinsen om de patch af te zetten en met alle egaars te luisteren naar ons Limburgs volkslied. En dan zien we heel graag een zwarte vastelovend de volgende jaar terug. Vastelovend samen.
zegenlovend, het hoorvaste lovend, de chicste gewaarte beleid. Tot prins uit verkoren, dat wou ik al jaren, gaat mijn druim nog mij. Doe ik staan met mijn vriend, met mijn vrouw, is er hier nog een stukje wat ik verlezen wou. Zo'n 2 maanden geleden naar de zalen gereden, vol spanning achter het door. Een scepter gevat en een potje opgezet, eerste blad van mijn prinsenboom. Van alle die komen, mijn boek vulde snel, de laatste gedichtje op de laatste vel. Tot volgend jaar, de vaste lovend is gedaan. Tot volgend jaar, ja, deze prins leert stillen trouw. Tot volgend jaar, dan sta ik hier weer zonder fijn. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik mis. Ik heb de vaste lof.